En hoe lang bestaan jullie al? Vanuit de 50 jaren. Dit is een hele tijd en nog steeds dezelfde leden. Of komen er heel veel nieuwe leden bij? Ja, er zijn natuurlijk wel een aantal leden al uit de tijd. Maar de oudere leden, een van de oudste leden, die is op dit moment erg ziek. Dus dat is wel jammer. Ja. Ja, dat is inderdaad jammer. Komen er veel jongeren bij? Ja, soms wel en soms ook niet. We hebben dit jaar maar 2 jongeren, of 3 eigenlijk. Maar normaal gesproken hebben we een stuk of 7, 8. Maar dat groeit allemaal naar volwassen toe. Dus de jongeren mogen tot 18 jaar meedoen in de junioren. En daarna worden ze automatisch senior. En wat wilt u tegen de jongeren zeggen om ze aan te trekken voor dit toch wel iets unieks? De liefhebberij ontstaat meestal vanuit de huiselijke sector of uit de buurt. Dat zijn meestal mensen die al kennis hebben van het met windhoorn blazen. En het is natuurlijk maar een korte periode, een week of 5, 6. En dan is alles weer afgelopen. Precies. En welke dagen doen jullie dat hier op deze schaal? Op zondagmorgen zijn de 4 adventszondagen zijn we hier in de Gravenallee. En verder nog plekken waar jullie staan? Allerlei evenementen, daar gaan we naartoe. Zometeen gaan we alweer naar het Wegeler, dat is zo'n verzorgingscentrum. En dan s'avonds nog eens een keer weer ergens naartoe, dat is, ja. Het is wel een drukke bezigheid, het is een drukke hobby. Soms 3, 4 keer per dag.